Het is weer tijd voor Bivex Pitnieuws. En ja, deze week wil ik het hebben over hout hakken of hout splijten. Als je een beetje van buiten koken hout en het hele outdoor living verhaal een beetje omarmt, dan vind ik altijd leuk om een lekker vuurtje te hebben. Of misschien heb je wel een braai of een gewone vuurkorf, piron, noem het maar op, pizza over. Allemaal dingen waarvoor je toch moet zorgen dat je een mooi stukje hout hebt. Vaak gebruiken we daar onze standaard bijl voor, maar ja, met 1,5 meter is dat best een groot en zwaar apparaat. En er zijn ook nog andere opties voor, en veiliger misschien zelfs wel. We hebben hier ook de Njord Huldra, dat is een nieuw product binnen Bivex Versief. Dat is een mooie middelmaat bijl. Wordt geleverd in een luxe kist, met een leren foedraal dat je maar aan je zij kan hangen. En dat je dat die niet in de weg loopt en ligt als je bezig bent. Het is een middelgrote, middelzware bijl. Lekker hanteerbaar. Hij is van een handgesmeed damast staal. Met een hele mooie tekening erin. Ik weet niet of dat het een beetje zichtbaar is. Ik hoop het maar. Aan de andere kant zie je ook nog het logo erin gegraveerd. Het is damast gelaagd handgesmeed staal, zei ik al. En een palisandenhout steel zit er aan. In de steel zit ook het logo gegraveerd. En zeg ik, het is een mooie handelbaar bijltje. Die ligt goed in de hand, lekker stevig. En nou ja, laten we eens kijken wat hij doet. Nou, normaal doe je dat niet op een ton, maar op je houten hakblok. Maar voor de video is het even het handige. Even kijken wat deze bijl in zijn mars heeft. Nou, je ziet het. Kijk, het is geen reuze bijl. Hè. Normaal gesproken gebruik ik deze, dan heb je echt een zware jongen of een grote stukken hout. Maar zeker als je al voorgehakt hebt en je hebt inderdaad stukjes liggen zoals hier. En je wilt dat klein hakken voor bijvoorbeeld aanmaakhout of gewoon kleine stukjes voor je vuur. Is dit gewoon echt een heel mooi handzaam, lekker praktisch bijltje. Dus ik even wat veiliger als het grote ding. Hè? 1,5 meter is toch een beetje een groot ding om mee te zwaaien. En zeker als er meer mensen om je heen zijn is dat minder veilig. Dus, Njord Huldra, echt een super gaaf bijltje. Niet alleen mooi om te zien, mooi voor aan de muur, handig aan je riem, maar ook nog praktisch in het gebruik. Altijd meegenomen. Maar goed, er zijn nog meer opties. En die gaan we er maar eens even bij pakken. Kijk, je ziet dat ik de Njord netjes aan de riem heb gehangen. Werkt handig, loopt niet in de weg, kan je zomaar lopen, prima. Maar we hebben een handige, veilige oplossing. En dat is een Kilden Cracker. Ik zou zeggen, wat zit er van een bijzonder apparaat. Ik zal hem even vastschroeven in beton. Dat zeg ik normaal gesproken, doe je dat op een hakblok. Maar het is een beetje lastig op de grond om je foto's te maken of video te maken. Dus ik doe het even zo. Je moet ook wel zorgen dat hij goed solide staat. Oké, Kilden Cracker. Kitling Cracker. Hij is ontworpen of bedacht ooit door een meisje van 14 in Nieuw-Zeeland voor een schoolproject. Die had zoiets van ja, kijk, dat is allemaal leuk om hout te hakken met een grote bijl. Maar ja, wel gevaarlijk. En is daar niet een veilige oplossing voor? Nou, die is er zeker wel. Moet ik wel even mijn hamer pakken. En dat is eigenlijk de omgekeerde pijl. Want wat doen we hier? Dit is de snijkant van je bijl eigenlijk. En die zet je vast op de grond. Daarna geef je straks een klap met je hamer. En ja, die hamer die is niet scherp. Er gebeurt niks mee. Dus eigenlijk is alles veilig. Zeker met die ring eromheen. Dus pak een blok hout. Geef even een klapje. Dat die blijft staan. En dan. En dan leg je het mee. Nog een keertje. En zo zie je dat het ook ideaal is om aanmaakhoutjes te maken. Ik val een stuk met de kwast erin, dat zal je altijd zien. Maar je kan het ook heel makkelijk je aanmaakblokjes op deze manier maken. Of aanmaakhoutjes. Zie je, ik maak hele kleine stukjes. Zonder risico, zonder dat je met je hand in de bijl komt. Want vooral zeker die kleine stukjes is normaal gesproken best wel listig. Want dan heb je een beet en dan zit je met die bijl, moet je slaan. Ja, dat kan best gevaarlijk zijn. In dit geval helemaal niet. Hoe klein wil je ze hebben?
Dus ja, goed. Zo zit ideaal dus om op een hele veilige manier je hout te splijten. En hij heeft een. Wat zeg ik? Ik doe het nu natuurlijk. Dat zei ik net, ik heb hier natuurlijk gewoon even een dikke plaat op beton gelegd. Dat is makkelijk, kan ik even rechtop staan en dan kan je het er makkelijker over zien. Het is natuurlijk wel handig om dat of op een zwaar massief blok te schroeven of op een andere manier vast te zetten dat het echt lekker stevig staat. En dan werkt dat super veilig. Diameter is 16,5 centimeter, dus kan ik dat serieus blokken kan je erin zetten. Het idee is inderdaad een beetje wat ik al zei. Je zet hem erop, je geeft hem één tikje, dan blijft hij zo staan. En dan is het een kwestie van twee grote klappen en je bent klaar. Nou, dan kan je je voorstellen als je dit inderdaad met die grote bijl doet, dat je dus de eerste keer slaat en dan slaat hij tot hier. En hoe gaat dat dan? Daarna ga je met die bijl met dat blok omhoog en dan sla je nog een keer en dan gaat hij doorheen. Maar ja, die blokken houdt die vliegen op die manier in de rondte, die bijl die zwaait alle kanten op. Is toch een stuk minder veilig als op deze manier. Dus ja, je hebt binnen no time heb je zo een heel stapeltje mooie handzaam haardhout of vuurkorfhout geslagen. En dan heb je een super gezellige avond, kan ermee maken. Het is ook belangrijk dat je hout natuurlijk niet te groot houdt. Zeker als je natuurlijk met buren of wat met te maken hebt. Hoe groter het stuk hout die vuurkorf legt, hoe meer rook je hebt, hoe kleiner, hoe beter je vuurtje brandt even en hoe minder rook je hebt. Alleen, het is wel eerder weg. Nou, dat was het eigenlijk voor deze keer. Het was kort, maar volgens mij wel heel leerzaam en praktisch. Dus zeker als je ook nog eens een keer kinderen in de buurt hebt of zo. Kittling Cracker, super veilig hout manier om je hout te splijten. En Noordhulderen, ik zal hem er even bij pakken. Echt een super leuk pijltje, handig ook inderdaad als je weekend weggaat of gaat kamperen of wat dan ook. Of gewoon hier lekker, niet al te grote stukken hout wil hakken. Perfect. En dit is natuurlijk wel een super stoer ding om te zien. Dit daarentegen, heeft wat minder charme. Maar het werkt wel echt geweldig. Dus. Dat was het eigenlijk voor deze keer. Nou, vind je het leuk, vind je het interessant? Wil je meer over weten? Volg ons dan ook op onze YouTube kanaal. En mijn naam is Ab de Graaf. Dit was Bivex Pit News. Ik zou zeggen, tot de volgende keer.